Ik zou verlangen dat we stilte veel vaker als beginpunt nemen in plaats van als eindpunt. Want heel vaak, als er ergens nog een beetje ruimte over is, dan hebben we nog wel ruimte voor stilte. Ja. Maar wat als we daar nu eens mee beginnen? Om vanuit het zijn bij de Vader onze activiteit te organiseren. Misschien organiseren we dan wel veel minder activiteiten.